1980, wat ooit geschreven is door Mietske, Miet Zijlstra. En die kinderen nog anders, dat was helemaal bij Miets, het schat van een vrouw, wie gekker, wie leven. Moeten wij de trom weer slok, dat gewoon dat wordt nog erger dan ons heeft als Marieke, dat huist zich aan de harmonie gevraagd. De burgemeester, wat doet hij met de masker op de naast? Good.